ik ben Tafino Karg, lijsttrekker GroenLinks. Wij staan voor een regio waar diversiteit gevierd wordt. Niet je afkomst, seks of geaardheid telt, maar wie je als persoon bent en wat je doet. Geweld, discriminatie en uitsluiting passen hier niet bij. Vooroordelen bestrijd je door het gesprek aan te gaan. GroenLinks werkt samen met organisaties die bijdragen aan een actieve, open en solidaire samenleving. Hiervoor komt ook aandacht op scholen, bij verenigingen en bij bedrijven. Wij vinden het belangrijk dat iedereen zich thuis voelt in Weert. GroenLinks wil dat de gemeente actief en structureel beleid voert tegen elke vorm van discriminatie. De gemeente ondersteunt lokale initiatieven en stelt hiervoor structureel middelen ter beschikking. De gemeente Weert draagt proactief uit dat Weert een regenboogstad is in haar communicatie. Ook neemt zij proactief voorbeeldfunctie in op het gebied van seksuele en genderdiversiteit. In de communicatie met haar burgers gebruikt de gemeente genderneutrale taal, zodat iedere inwoner zich aangesproken voelt. In Weert wordt een diversiteitsraad opgericht die signaleert en de gemeente adviseert op het gebied van diversiteit en emancipatie. Wij zijn als partij trots dat wij het COC Limburg stembusakkoord hebben mogen ondertekenen, samen met 3 andere partijen in de gemeente Weert. Dit zorgt ervoor dat we de komende 4 jaar vol kunnen inzetten op de steun die de LHBTI-gemeenschap nodig heeft. En dat we daarin de ontwikkelingen kunnen ondersteunen en kunnen meedoen, zodat de roze lopercertificaat ook in de gemeente Weert terecht kan komen. En dat deze mensen ook goed voorzien kunnen worden in de middelen en ondersteuning die ze nodig hebben. Vooral in de zorg is dit nog echt een aandachtspunt die heel belangrijk is. Ik ben trots dat wij bij ons in de partij heel divers zijn. En dat wij, als je kijkt naar de kandidatenlijst, dan zie je en merk je dat wij staan voor diversiteit. Ik ben nogmaals heel trots dat ik namens GroenLinks Weert het COC Limburg stembusakkoord heb mogen ondertekenen. Ik hoop dat wij de komende 4 jaar samen voor kunnen zorgen dat de LHBTI-gemeenschap in de gemeente Weert samen met de organisaties meer aandacht voor deze doelgroep